De vreugde is grut bij Vrije Baptistengemeente Nehemia in Dokkum. Vernieuwd prediker Orlando Bottenblij wordt haar nieuwe voorganger. Bottenblij wie actief in verschillende Friese kerken. Maar hij is benamelijk bekend als voorganger van de Bethelgemeente in Drachten. Bottenblij is een ervaren voorganger. Het heel op mij maken. Hij is ook de groenlid van deze gemeente. Dus ik vind het hartstikke mooi dat hij nog eens een keer weer komt naar Dokkum. Bottenblij is een animaire verteller en prediker. Onder hem groeide de Bethelkerke in Drachten enorm. Van 60 naar 4500 leden. De kerkenried van Nehemia hoopt dat de nieuwe voorganger zijn enthousiasme op de leden overbrengen kan. Vertrouwen op God, het stukje wat hij uitstraalt, het leeuwen op God, het beste in Jan van God, zoals hij het al zei. En dat is ook wat wij als gemeente graag willen. En er zit een potentie in de gemeente, denken wij. De meesten zijn enthousiast, maar dan krijg ik het laatste stapje gezet. Dat alles in Jan van God, dat hoop ik dat hij het overbrengt op onze gemeenteleden. Er kunnen 340 mensen te plakken in Nehemia. Er is nog wel wat ruimte, maar het kerkenried houdt er rekening mee dat Bottenblij zijn komst een soort nieuwe kerkengangers opsmiet. Maar het erg op de toekomst zorgen ze heel voorzichtig naar uitbreidingsmogelijkheden. Er kunnen dubbele chances daar. Er kan nog uitbreid worden. Ja, en past hier echt net. Nou goed, dan maar we verder in de algemeen met al die mogelijkheden. Maar dat is verleidelijk zwaar, dat zien we nou wel.